Durfde je echt ineens alles achter te laten? Nee, dat is het niet. Je bedenkt een plan, je gaat samen om de tafel zitten of alleen, wat wil ik, waar wil ik naartoe en waar word ik gelukkig van? En die dingen ga je ieder apart uitschrijven en dan kijk je waar je bij elkaar komt. Voor ons was dat heel duidelijk. Buiten leven, met onze dieren, buiten zijn, buiten koken, familie ontvangen, vrienden ontvangen, in het groen, een moestuin, planten, alles waar wij gelukkig van worden. We hebben mooie bedrijven hier, maar het past niet meer. We hebben behoefte aan een andere levensstijl. En dat is waarom we gaan emigreren. De vraag is dus eigenlijk, ga je door met het leven wat je nu leidt? Of ga je er alles aan doen om het leven te creëren waar je gelukkig van wordt? Laat een reactie achter in de comments. Misschien maken wij er wel een video over jouw vraag. We beantwoorden alles persoonlijk en met liefde. Mooie dag.